Goedemiddag of goedenavond, afhankelijk van wanneer jullie dit bekijken. Ik ben Gerry de Mal en samen met Koen Pelgrims, die aan de andere kant van de lijn zit, en samen met Piet Verhoeven van iMinds, zijn wij Code Dojo enthousiast, zal ik zeggen. En wij hadden beloofd van de mensen die aan de Mega Dojo zouden helpen, een beetje een intro te geven van wat Code Dojo precies wil zeggen, wat we van jullie verwachten als coach, en ook een kleine introductie geven tot Scratch, dat is de programmeertaal die we gaan gebruiken. Nu, we zijn dit ook aan het opnemen, niet alleen voor mijn kleinkinderen, maar ook voor andere mensen die achteraf ook nog een kleine introductie willen in Code Dojo en Scratch, dus we gaan de link alleszins nog wel verdelen. Vermits we dan een intro gaan geven, ik ga de slides op deze manier even laten staan, anders dan zijn er technische problemen, wil ik toch heel snel even over Coder Dojo vertellen. Coder Dojo, wat willen we daar vooral mee bereiken? We willen de kinderen laten zien dat technologie cool is, maar niet alleen de kinderen, ook de ouders, omdat technologie is geen studiekeuze die minder is of zeker niet lager is, maar dat echt wel een vak op zich kan zijn. En we willen eigenlijk die kinderen ook op een speelse manier weliswaar met technologie in aanraking laten komen en daardoor zien ze ook dat leren dat dat ook wel cool kan zijn. En het derde aspect, ja, wat met Coder Dojo ook komt en vooral naar de toekomst gericht is van, ja, dat is het nieuwe geletterdheid, hè, van mensen die vandaag niet mee zijn met de digitale trein. Ja, die zullen wel een keer misschien wel in de problemen komen en wij noemen het soms het coding wel het nieuwe lezen en schrijven gaat zijn. Heel kort historiek, het is gestart in Ierland. We hebben het dan in België opgestart in 2013 in februari, waarin we dan in Antwerpen en in Genk twee dojo's gestart zijn. En ondertussen zijn we zo groot dat we een VZW hebben opgestart, die verzekeringstechnisch alles dekt, communicatie regelt. En we zelfs in een aantal clusters werken. En ondertussen zitten we wereldwijd aan 550 en meer geverifieerde dojo's, zoals we dat noemen. Maar in België zelf momenteel met 34 actieve dojo's. Maar van er nog 10 nieuwe aan het opstarten zijn. En we hebben toch gemiddeld 30 tot 60 en sommige dojo's zelfs al meer kinderen maandelijks over de vloer krijgen. Nu, wat doen die kinderen? Wat leren we die daar? We leren die van alles. We leren die met Scratch werken. Dat is wat we op de Mega Dojo ook gaan doen. Dat is de kat rechtsboven staat hier. Maar op het moment dat de kinderen daaraan voorbij zijn als een soort introductie en ze hebben de smaak te pakken, ja, dan doen we een aantal andere dingen. Dat zijn kinderen die richting HTML, CSS gaan. Ze leren zelf websites bouwen. Er zijn kinderen die met robots, met de Lego robots bezig zijn, met de Mindstorms. We hebben ook een aantal dojo's die met Arduino's bezig zijn. Ja, de leukere dingen zoals de bananenpiano, zoals linksboven, dat zijn de zaken waarmee we de kinderen ook tonen dat niet puur software is, maar dat er ook een hardwarecomponent aan zit. Dus we maken de fysieke wereld ook toegankelijk voor eigenlijk, ja, het stukje programmeren en developen. Hoe ziet zo'n Coder Dojo eruit? Gemiddeld genomen, hè, daar zijn uitzonderingen, doen we dat één keer per maand op een zaterdag. Het duurt 3 uur. Het is niet echt lesgeven dat we dat doen, we zijn vooral aan het coachen. Het is geen klassikale opstelling. We laten de kinderen hun eigen tempo dingen ontdekken. Kinderen moeten elkaar helpen. We doen op het einde van de dojo doen we wat we noemen een show and tell. Dat wil zeggen dat de kinderen ook tonen wat ze gebouwd hebben. En voor heel wat dojo's sluiten we af met, ja, een ergens een moment om samen iets te eten. En heel dikwijls is het dan pizza. Er zijn een aantal foto's die ik kan tonen van hoe zo'n dojo eruit ziet. En je ziet, het is echt rond eilanden gebouwd. Die kinderen die zijn daarin bezig, die coaches zitten daarbij, die helpen, die leggen wat uit. Er is dus geen echt leerplan, om het zo te zeggen. De bedoeling is dat de kinderen op hun eigen tempo iets bijleren. Er is een foto van de show and tell op het einde, waardoor ook die kinderen een beetje gestimuleerd worden om te laten zien wat ze gebouwd hebben. Ook al is dat misschien van de eerste keer niet zo geweldig, toch vinden de kinderen dat fijn om te tonen. En dat inspireert die andere kinderen ook en dat willen we laten zien. Het belangrijkste van de Coder Dojo, dat is het reglement. En eigenlijk is dat vrij kort. Above all, be cool. Wat we willen eigenlijk mee zeggen is van, ja jongens, dat is echt cool. Die vrijwilligers die jullie komen helpen coachen, die jullie komen helpen leren, dat is cool. Die gasten zijn cool. Jullie zijn cool, want jullie zijn geïnteresseerd in technologie. Technologie is cool. Allee, dat is eigenlijk zo de slagzin die altijd terugkomt. We gaan niet flauw doen, we gaan elkaar niet pesten, we gaan elkaar helpen, we zijn positief. Dat is eigenlijk de enige regel. Er zijn een aantal waardes binnen de Coder Dojo die we proberen te hanteren. Die staan niet op papier natuurlijk, maar dat is zo stelselmatig gekomen. En je gaat ook zien dat elke Coder Dojo misschien hier en daar een andere invulling daaraan geeft. En ook elke lead coach daar misschien zijn eigen waarden aan toevoegt. Het moet gratis zijn. We vragen geen inkom. Dat is net hetzelfde voor de Mega Dojo trouwens. We werken zoveel mogelijk met open source technologie. Ook weer om dat stukje gratis eraan toe te voegen. Het gaat over technologie en creativiteit. Wat je zal merken is als coach dat een aantal, en ik probeer mij niet van enige voordelen te wapenen, maar een aantal, of een bepaald geslacht van kinderen zal meer
technisch in de details gaan en meer analytisch en meer wiskundig denken. Er is een ander geslacht van kinderen dat vooral veel creatiever gaat en ook veel meer in de details gaat uitwerken. En je zal zien dat er ook verschillende stromingen zijn. Maar we willen de twee stimuleren. Niet iedereen moet een programmeur worden binnen de Code Dojo. We willen ook vooral die kinderen die technologie laten omarmen. Alles mag en alles kan. Dat is ook een van de waarden binnen de Code Dojo. En ook heel belangrijk, we helpen elkaar. Het laatste, dat is vooral voor de ouders van de kinderen. We zeggen tegen de ouders, het is weliswaar gratis, maar eigenlijk is het niet voor niks. Dus ouders, help alsjeblieft. Helpen opruimen, help ook wat coachen. Pak misschien iemand de inschrijvingen beet als er een nieuwe Code Dojo start. Help de kinderen die een beetje vastzitten. Vraag misschien een andere coach. En we vragen ook vooral heel veel hulp van de ouders. Alles wat zij kunnen doen vanuit een vrijwilligersstandpunt, dat is mooi meegenomen. Heel belangrijk zijn wat we noemen de bells. We hebben een aantal bandjes, die zijn voor de Code Dojo minder belangrijk, maar we hebben een aantal bandjes met een aantal kleuren, waarin we bepaalde zaken kunnen verwezenlijkt worden en daardoor krijgen ze een bandje. Bijvoorbeeld, een wit bandje is als je een aantal keren naar een Code Dojo komt, dan krijgen de kinderen effectief een wit armbandje met het Code Dojo logo erop en we kan uit ervaring spreken, die zijn erg gegeerd. We hebben er zo eentje voor iets wat kinderen die iets heel mooi gemaakt hebben of iets heel knap gemaakt hebben, waarvan een aantal coaches zeggen dat is nu de moeite. We hebben ook een bandje voor kinderen die reclame maken voor de Code Dojo, heel belangrijk natuurlijk. En we hebben ook een bandje voor kinderen die andere kinderen helpen. Dus in totaal zijn er 4 kleuren van bandjes en je zal zien dat de kinderen heel eager zijn om die bandjes proberen te behalen. Naast de standaard dojo's zijn er een aantal specifieke dojo's. Dat is voornamelijk om een aantal projecten in de kijker te zeggen, zoals de Clini Dojo in een ziekenhuis. Langdurig zieke kinderen die willen we eigenlijk ook betrekken in het Code Dojo gebeuren, in plaats van op een iPad spelletjes spelen, bij wijze van spreken. We hebben een Code Dojo voor divas, exclusief voor meisjes, om ook daar het stukje van, dat is ook heel interessant voor meisjes, en we hebben meer meisjes nodig in de technologische sector in de kijker te zetten. En uiteraard is de Mega Dojo vooral een marketingstunt, hè, om Code Dojo voor heel veel visibiliteit te zorgen in België. Dat brengt mij bij de Mega Dojo, die gaat door in Genk in de Limburghal op 7 mei. Dat is voor mijn geval aanstaande donderdag. We hebben daar 1024 kinderen voor uitgenodigd. 1024 omdat we nog altijd thuis blijven uiteraard. Hier en daar zullen er wel extra kinderen komen. We houden het officieel op 1024. De Rijkswacht is daarvan op de hoogte. Wat we daar gaan doen is, we hebben sowieso een Coder Dojo en we hebben daarnaast ook een Tech Hangout. Een Tech Hangout is een soort marktplaats waarin de kinderen allerlei technologische dingen kunnen ontdekken. Ik heb zelfs horen waaien dat de Tesla Club daar komt te staan en dat ze eigenlijk ook zo die puur technologische dingen van die Tesla ook gaan laten zien. Het voornamelijkste is, of het belangrijkste is, dat die kinderen zien wat met technologie allemaal mogelijk is. Hè. En uiteraard hebben we daar jullie voor nodig, hè, daarom dat we dit filmpje hebben opgenomen. Wat we gaan doen is, we gaan een grote dojo doen, we hebben 1024 kinderen, we gaan die dojo in 2 stukken doen, we gaan die groep in 2 delen, waarvan er dan een 500-tal kinderen in 1 zaal een Code Dojo gaan doen, die andere kinderen kunnen dan naar een zaalshow gaan en naar die Tech Hangout. Namiddag doen we het net andersom, dus dan hebben we eigenlijk in 2 groepen hebben we een Code Dojo. Wat belangrijk is, we hebben 500 kinderen, we hebben een 100-tal coaches, dat wil zeggen 1 coach voor 5 kinderen, wat niet superveel is, omdat heel veel kinderen nieuw zijn. Wat we zeker ook willen meegeven is, die kinderen gaan slimmer zijn dan jullie denken. Die kinderen gaan sneller vertrokken zijn dan jullie denken. We gaan hen ook een introductie geven van een kwartiertje of zo, om een aantal basisdingen te laten zien, die ga ik dadelijk ook even tonen. Maar die kinderen die gaan vrij snel weg zijn. De kinderen zitten zelf ook rond een eiland van een 20-tal kinderen. In het midden zijn daar stopcontacten voorzien, dus dat is allemaal redelijk veilig en goed georganiseerd. Die kinderen horen ook bij die tafel en de coaches moeten in principe ook bij die tafel blijven rondhangen, zodat er een vast groepje wordt. We werken met scholen. Dat wil ook zeggen dat er ook altijd een leerkracht in de buurt is. En die leerkracht is ook verondersteld van bij zijn school te blijven, bij zijn klasje te blijven. Dus je weet sowieso dat je met een aantal volwassenen, een groepje van 20 kinderen, normaal moet dat wel lukken om die te managen. Na de intro, wat we in de intro gaan doen is, we gaan op vooraan op het podium gaan we een intro geven. We gaan het tonen hoe dat Scratch werkt. Er een aantal basisdingen kunnen gedaan worden. We gaan een 2 of 3-tal voorbeelden geven. Voornamelijk om hen ook een soort inspiratie te geven. Want wat je gaat zien is dat heel veel kinderen die gaan
op basis van hetgeen wij laten zien, gaan zij daar ook starten. We gaan bijvoorbeeld, we hebben een mooie samenwerking met Suske en Wiske, die zelf op die dag een platform lanceren met online strips. We gaan een soort interactief strip maken met Suske en Wiske assets, zoals we dat noemen. Wel, dat gaan we tonen en je gaat zien dat heel veel kinderen ook die stripverhalen richting uitgaan. We gaan misschien nog een spelletje tonen of misschien iets simpeler en je gaat zien dat dat voor heel veel kinderen een inspiratiebron wordt. Uiteraard mogen die kinderen, die mogen andere dingen doen. We zijn daar helemaal niet tegen en we stimuleren dat juist. Maar het is moeilijk. In een coderdoosje met 30 kinderen is dat heel makkelijk om te managen, maar 500 kinderen is dat wel wat moeilijker. Dus daarom dat we hun een beetje in een richting gaan duwen, maar de creativiteit mag daar natuurlijk geen limiet vormen. We hebben daarnaast gaan we ook proberen, ik kan nog niet garanderen, maar we gaan al sinds wat proberen om een aantal scratchcards per tafel te leggen. Scratchcards zijn eigenlijk A4 blaadjes waarop er een aantal basisstappen staan en eigenlijk ze ook gaandeweg kunnen ontdekken van wat kan er nu eigenlijk met Scratch. En dat is aan de linkerkant is dat de oplossing, het probleem wat er wordt opgelost. Wat kan ik doen, bijvoorbeeld mijn cursor gebruiken om een figuurtje te laten bewegen. Aan de andere kant staat dan de oplossing van hoe werken die blokjes in Scratch nu. Voor kinderen en ook voor coaches, ook voor leerkrachten die helemaal niet thuis zijn in Scratch, zou dat ook makkelijk een houvast kunnen zijn. Iemand die een beetje koud watervrees heeft, wel, probeer die gewoon naar die scratchcards te wijzen en we gaan die daar op die tafels proberen een beetje te verdelen. En je gaat zien dat er dan een soort stapgewijze handleiding is, waardoor er uiteindelijk ook wel dingen geleerd worden. Dus we hebben eigenlijk een aantal snelheden waarop we kunnen werken. Nu, we gaan even kijken naar Scratch. Wij gebruiken in deze webinar gebruik ik de online versie. Die op de URL scratch.mit.edu staat. Die is gratis en die kan door iedereen gebruikt worden. Dus op het moment dat je dit gevolg hebt, kun je in principe zelf daarmee aan de slag. Wij gebruiken om praktische redenen en vooral logistieke redenen de offline versie. Dat wil zeggen dat we 500 laptops hebben geprepareerd met de Scratch-versie erop. En dat is een offline versie, die heeft geen internet nodig. Dus dat werkt ook iets stabieler. Die kinderen kunnen de plannen mee trekken. Geen gedoe met internetconnecties of met wifi of met kabels. Dus iets makkelijker. Maar in principe zijn de basisfunctionaliteiten zijn zeker hetzelfde. Het toffe aan de online versie is dat je een soort community hebt waarmee je waarop je de Scratch-applicaties of games die de kinderen maken kan uploaden, zodra je een account aanmaakt. En dan kan je die bewaren, kan je die ook delen, kan je ook andere kinderen hun games bekijken of hun spelletjes bekijken die ze gemaakt hebben. En ook kijken hoe ze dat gemaakt hebben. Dat is natuurlijk wel iets interessanter met de online versie. Met de offline versie is dat effectief niet het geval. Ik ga even naar Scratch toe. Een aantal basisdingen op Scratch. Het is niet de bedoeling dat we alles gaan uitleggen van Scratch. Dat gaan we op de Coder Dojo's ook nooit doen. Dat gaan we op de Mega Dojo's ook nooit doen. Mijn ervaring is dat de kinderen na 3 keer er meer van weten dan mij persoonlijk. En dat zij de kantjes en de hoekjes van Scratch hebben opgezocht. Er zijn er echt bij die veel meer weten en die zelf andere kinderen gaan helpen met oplossingen. En dat ze zelf ook veel creatiever zijn in het verzinnen van oplossingen. Dus we gaan een aantal basisdingen zien. Wat je hier ziet links, dat is het podium, noemt dat, of het stage, of de scene. Ik ga dit even in het Nederlands zetten. Dan hebben wij ook voorzien met de Mega Dojo. En Jerry die staat van achter. Voilà. Dit soort podium. En eigenlijk alles wat hier gebeurt, dat is het veld. Daar gebeurt de actie uiteindelijk. Hè. De bedoeling is dat hier, dat is eigenlijk het scherm wat de gebruiker gaat zien. Aan de rechterkant hier, die nu nog leeg is, daar gaan we het script, het effectieve computerprogramma maken. Hoe werkt dat nu? Wat Scratch, dit is nu de kat. De kat die noemt trouwens Scratch, daarvan de naam Scratch, of daarvan de naam van de kat. Dit is wat we noemen een sprite. En hieronder, in dit vlak, daar staan eigenlijk alle sprites aangeduid die momenteel aanwezig zijn op mijn podium, op mijn papier, op mijn pagina. Je ziet hier dat er een sprite 1 staat. Als je daar op rechtermuis klikt, kun je bij info kun je die ook hernoemen bijvoorbeeld. Ja, ik hernoem die naar kat. Voilà. Moeilijker is het niet. En je ziet dat er nu een sprite kat staat. Hoe voeg je nu een nieuwe sprite toe? Wel, gewoon door een sprite uit de bibliotheek te kiezen. Voilà. Als je die open doet, dan zie je dat er een aantal dingen al in zitten. Hè. Die zijn verdeeld in categorieën, die zijn verdeeld in thema's, ook in afbeeldingen of vectoren. Er zitten allerlei dingen in. En je kunt heel gemakkelijk een sprite toevoegen. Voilà.
Nu heb ik 2 sprites op mijn pagina staan. Trouwens, iets praktisch voor de Mega Dojo is dat wij ook alle laptops hebben voorzien van een Suske en Wiske sprite bibliotheek. Dus de kinderen kunnen dan, als ze zo eventueel een strip willen maken, kunnen dan ook allemaal Suskes en Wiskes tekeningen en Jerommeke en Lambik tekeningen kunnen allemaal van haar de schijf halen. Ik heb me wel laten vertellen dat de eerste keer als dat scherm open gedaan wordt, omdat dat een vrij omvangrijke bibliotheek is, dat dat even kan duren. Dus panikeer vooral niet als dat gebeurt. Dus wacht maar geduldig af. De tweede keer lijkt dat beter te gaan. Wat kan ik nu doen met die kat en met die vleermuis? Wel, ik kan die eigenlijk een aantal dingen laten doen. Hè. Hoe werkt dat? Hier in het midden zitten er eigenlijk een aantal scripts. Hè. Een bibliotheek, daar van boven staat er scripts. En daar, dit is eigenlijk het script dat je kan toevoegen. Dit is zelf onderverdeeld in een aantal categorieën met een specifieke kleur. Hè, qua beweging, qua gebeurtenis, om te besturen, om data, om met geluid en zo. Zo om het wat makkelijker te maken. En die zitten hier onderaan. Nu, hoe moet je hier nu een script aan toevoegen? Wel, dat is heel, heel simpel. Dat is gewoon naar rechts slepen. Ik ga even starten met bijvoorbeeld deze. Dat is wanneer spatiebalk wordt ingedrukt. Dus wat je ziet is een blokje. Dat wil eigenlijk zeggen, de bruine blokjes hier gebeurtenissen, dat zijn eigenlijk gebeurtenissen die in principe een soort trigger vormen. Op het moment dat die blokjes eraan te pas komen, dan wordt er een script uitgevoerd. Ja, in dit geval heb ik een blokje geselecteerd wanneer de spatiebalk wordt ingedrukt, want dan ga ik iets kunnen programmeren, dan kan ik iets laten gebeuren. Wat kan ik nu doen? Wel, ik kan hier bijvoorbeeld zeggen, bij het uiterlijke, een heel simpele, verander kleur effect met 25. Voilà. Wat kan ik nu doen? Ik kan die daaruit slepen en ik kan die daaronder slepen. En je ziet dat die witte rand eraan komt en dat die eigenlijk een soort als een magneet eraan vastklikt. En wat ik nu gemaakt heb, is eigenlijk een programma in 2 stappen. Namelijk, als mijn spatiebalk wordt ingedrukt, dan verandert de sprite, kat in dit geval, zijn kleureffect met 25. Nu, als je hier op kan je klikken, je kan ook een aantal andere effecten daarop laten loslaten. Ik hou nu het standaard effect kleur. En hier staat ook een getal, 25. Ja. Uiteindelijk, wat wil die 25 zeggen? Ja, de kinderen zoeken dat meestal wel zelf uit. Er zijn een aantal kleurcodes, de getallen die per kleurcode eraan hangen. En eigenlijk het enige wat ik doe, is die waarde met 25 verhogen. Om dat nu te starten, het enige wat ik moet doen, is hier op het groene vlagje klikken bovenaan en dan start mijn programma. Voilà. Nu, mijn programma doet nu niks, omdat ik effectief nog niks gedaan heb. Dus op het moment dat ik op de spatiebalk druk, dan gaat die kleur inderdaad veranderen. Voilà. Dus ik kan in principe, telkens dat ik op de spatiebalk druk, gaat die kleur veranderen. Meer is dit niet. En eigenlijk is dit dus het eerste scratchprogramma. En zo zie je eigenlijk het volledige scala of het gamma van zaken die je nodig hebt. Je hebt een sprite nodig aan de ene kant. Je hebt een script nodig aan de andere kant. En uiteindelijk moet dat script gewoon intelligent genoeg zijn om een aantal logische zaken naar elkaar uit te voeren. En op het moment dat je op het groene vlagje klikt, dan kan het programma draaien. Daar komt het op neer. Er zit nog een fullscreen versie. Ik ga er even niet op klikken, omdat we hier die webinar aan het recorden zijn. Linksboven zit er een icoontje, zo'n fullscreen versie. Dan krijg je eigenlijk het vak waar enkel de sprites in staan. Dat is eigenlijk om, als het spelletje klaar is, om er ook fullscreen een keer mee te kunnen spelen. Dat is altijd plezant. Nu, wat kunnen er nog zo allemaal gebeuren? Wel, er zijn een aantal blokjes. Ik ga dit blokje gewoon naar hier slepen. Dan gaat automatisch dat script gewist worden. Wat je kan doen met die kat is, je kan daar nog een aantal andere zaken mee doen. Je kan ook zeggen, ik ga gewoon die kat iets laten doen op het moment dat er een groen vlagje wordt aangeklikt. Dus per definitie start mijn programma. En wat ik kan doen is, ik kan bijvoorbeeld bij bewegen, ik kan die kat 10 stappen laten nemen. Ik ga die wat grotere stappen laten pakken. Ik ga die 30 stappen laten nemen. Die 30 stappen, ja, dat zijn eigenlijk gewoon stappen naar rechts. Ja, als ik op het vlagje ga klikken, ga je zien dat die kat, voilà, die gaat 30 stappen nemen. Daar komt het op neer. Nu, geweldig is dit natuurlijk niet, dit programma. Dus wat ga ik doen om dat wat interactiever te maken? Ik ga die een keer een aantal zaken laten herhalen. En die herhalen zitten bij de blokken besturen. En die blok bijvoorbeeld hier herhaalt 10 keer. Voilà. Die kan ik hier tussen zetten. Of onder zetten liever. En ik kan die neem 30 stappen, kan ik hier tussen zetten. Dus wat gaat mijn programma nu doen? Mijn programma gaat die 30 stappen doen, weliswaar. Maar die gaat dat wel 10 keer herhalen. Ik ga het even laten zien. Voilà. Nu, dit is natuurlijk een nog geen prijswaardig programma, omdat die kat nu 1 grote stap lijkt te nemen. Als je daar nu een pauze tussen zet, bijvoorbeeld. Altijd even zoeken waar dat zit. De pauzes. Wacht 1 seconde. Zo.
Dus ik kan hier tussen zeggen, ik zeg wacht 1 seconde, en dan gaat hij opnieuw die stappen herhalen. Voilà, dan gebeurt er dit. Dus je ziet nu eigenlijk dat de kat 30 stappen neemt, 1 seconde wacht en dat een aantal keren gaat doen. 10 keer in dit geval. En dat is eigenlijk een manier om al een soort animatie te maken. Ik kan me inbeelden dat er een soort spelletje is. Een spelletje dat wil zeggen, vang de kat. Ik zou bijvoorbeeld kunnen maken dat de vleermuis de kat gaat vangen. Wel, ik kan me dus inbeelden dat de kat automatisch gaat rondlopen. Dat is een voorbeeld van zo'n herhaalvlag. Wat we ook kunnen doen is, en ik zal misschien hier even op de vleermuis klikken. Dus wat je ziet als ik op de vleermuis klik, is dat het script leeg is. In dit geval klopt dat ook, want het script hangt aan de kat. Als hij wil meeklikken, op die manier, zo. Dus je ziet op de vleermuis is er nog geen script. Ik ga die vleermuis eigenlijk gewoon een keer laten stappen. Stappen wil zeggen, als ik op een bepaalde toets druk, bijvoorbeeld naar rechts, het pijltje naar rechts, dan gaat die vleermuis ook een aantal stappen nemen. Zo, 10 stappen. Zo, naar rechts in dit geval. En ik ga nog een blokje toevoegen. Of wat ik kan doen, ik kan nog een kopie maken op die manier. Zo. Dan ga ik zeggen, als mijn pijltje naar links wordt ingedrukt, zo, dan ga ik geen 10 stappen, maar ga ik min 10 stappen nemen. Zo. Als ik nu start, dan kan ik met de cursor, ja, zie je, kan ik nu de vleermuis bewegen. Dus wat je nu ziet, is eigenlijk 2 soorten triggers. Als ik het pijltje op rechts klik, dan gaat het een aantal stappen nemen. Neem ik het pijltje links, dan gaat het een aantal andere stappen nemen. En die kat, die gaat intussen door met stappen. Het is te zeggen, die kat gaat door 10 keren. Wat we natuurlijk ook kunnen doen, is we kunnen die kat in plaats van 10 keer, kunnen we die ook bij wijze van spreken oneindig keer laten stappen, door die herhaal daartussen te steken. Ja. Wat gaat er nu gebeuren? Het probleem dat we hier hebben met dit script, en dat gaat je ook zien met de kinderen die in de Coder Dojo of op de Mega Dojo zitten, is, die gaan eigenlijk in hun enthousiasme, of ook als je hun hierop wijst, gaan op dit geval dit script gewoon uitvoeren. Wat gaat die kat doen? Die gaat stappen en die gaat wachten, die gaat stappen, maar die gaat dat blijven doen totdat die uit het beeld is, uiteraard. Nu, er is een knopje, altijd even zoeken, en dat wil zeggen, keer om aan de rand. Wat kan je daarmee doen? Daar kan je mee maken, zodat dat de kat gaat omkeren van zodra die aan de rand is. Gaan kijken of dit werkt, zo, op die manier. Dus die kat gaat nu blijven stappen. Ondertussen kan ik nog altijd mijn cursor laten bewegen met de vleermuis. Ja, totdat die kat tegen de rand gaat botsen. Ja, en dan gaat die omkeren. Ja, hilariteit alom natuurlijk in de codedoodjes wanneer die kat ondersteboven keert. Omdat dat natuurlijk grappig is en de kinderen blijven dat grappig vinden. En als moment dat er zo een aantal zo wat meer complexere dingen naar boven komen. Bijvoorbeeld hier bij info van de kat. Een belangrijke, en dat vinden de kinderen een beetje misschien frustrerend, omdat ze dat niet dadelijk gevonden hadden, is de draaistijl. De draaistijl wil zeggen hier, ik kan die kat laten draaien, op deze manier, met een aantal graden, maar je ziet dat ik die eigenlijk 360 graden kan laten draaien. Omdat de draaistijl op deze manier gedefinieerd is. Nu, ik kan hier door hier op die dubbele pijl te klikken, kan ik zeggen, de draaistijl is enkel links-rechts. En dat wil zeggen dat die kat enkel maar in die twee, dus als ik nu op min 47 graden, dan hij gaat eigenlijk soort ja, vastklikken op links of rechts. Ja, en ik kan hem zelfs zo zetten, zodat hij nooit meer draait. Ja. Dus in dit geval is het opgelost. En als ik nu op mijn... ik ga die stappen wat groter zetten, dan gaat dat wat sneller. Als ik nu op die kat klik, dan gaat die kat hetzelfde doen. Voilà, nu gaat hij wel omkeren. Ja. Nu, wat je nu ziet ook, is dat ik heb die richting op 55 graden gezet, dus dat is niet van links naar rechts meer. Dus je gaat sowieso altijd een bepaalde hoek nemen. En dit is eigenlijk al een leuk spelletje, want die kat die loopt nu willekeurig over het veld rond. Willekeurig, dus te zeggen, hij gaat altijd bepaalde hoeken nemen, uiteraard. Maar we zouden nu kunnen bijvoorbeeld zeggen, laat die kat rondlopen en je moet met de vleermuis die kat ontwijken. Ja, dat zou al een mooie aanzet van het spelletje kunnen zijn. En ik denk in de 2 uur waar we over beschikken tijdens de megadojo, dat dat dan een hele uitdaging zou zijn. Wat ook interessant is trouwens, om het dan nog wat iets visueler te maken, is hier bij het wat we noemen het speelveld. Wat er ook bij zit, zijn een aantal achtergronden. Ja, ik ben iets te snel geweest misschien. Hieronder, linksonder, staat er kies achtergronden bibliotheek en bestaat er de mogelijkheid om eigenlijk een aantal foto's die van binnen of van buiten kunnen komen om die toe te voegen. Ah, ik kan hier een strand toevoegen als achtergrond. En dat vinden de kinderen ook meestal wel leuk. Dat maakt het ook wel wat visueler.
Er zitten ook een aantal geluiden in, die ook altijd wel voor wat animatie zorgen. Maar voor de Coder Dojo zou ik voorstellen om zo weinig mogelijk met geluiden te doen. En ik zou mij proberen te beperken in het gebruik van geluiden, want 500 kinderen die joelende katten en jankende katten door elkaar gaan gebruiken, dat vrees ik dat een beetje een cacophonie gaat worden. Ik ben even aan het nadenken of er een aantal andere basisdingen zijn die nog echt nodig gaan zijn voor de Mega Dojo. Misschien een aantal blokken die interessant zouden kunnen zijn als ik terug naar de kat ga. Of maakt eigenlijk niet uit. Binnen beweging zitten eigenlijk een aantal blokken voor stappen te nemen, voor te draaien naar een aantal richtingen. En dit is ook een interessante blok. Ik ga misschien op de vleermuis een keer loslaten. Bijvoorbeeld als ik op de letter... Als ik op de letter R duw, van reset bij wijze van spreken, wel, dan gaat hij naar een bepaalde plaats schuiven. Bijvoorbeeld, ik wil dat hij linksboven altijd start tijdens een spelletje. Wat je ziet aan de rechterkant is, de coördinaten waar de vleermuis nu op staat, is -158,98. Voor de kinderen die daar zijn, denk ik dat we wel ervaring hebben met x en y-assen vanuit de wiskundeles. En dat is dan mooi meegenomen om daarnaar te refereren. De iets jongere kinderen hebben daar wel last van, maar die kunnen eigenlijk gewoon hier spieken. En eigenlijk wat ik nu gemaakt heb, is een script dat zegt, als ik op de R-toets klik, dan gaat die vleermuis automatisch terug schuiven naar die plaats linksboven. Dus als ik nu hier ben tijdens mijn spelletje en ik ga starten, ja, dan kan ik nog altijd met mijn muiscursor bewegen links en rechts, maar als ik op de R klik, dan gaat hij naar mijn startpositie schuiven. Dat zijn nogal vrij leuke zaken om te doen, en vooral die animatie, en dat maakt het zowel animatie als interactiviteit. De keer om als rand is een interessante, omdat er dan geen dingen buiten botsen, en ook voor willekeurige bewegingen, ook die binnen het speelveld blijven. Wat ook heel plezant is, zijn de uiterlijke. Dat is misschien ook nog goed om mee te geven. Wat je met die uiterlijke gaat zien, is als je op een sprite gaat staan en gaat naar uiterlijke toe, dan zie je bijvoorbeeld hier bij de sprites die standaard bij Scratch geleverd zijn, zijn er altijd twee soorten uiterlijke. En je ziet hier ongeveer dat die vleermuis aan het vliegen is. Dus er is ik zal hier noemen vleermuis 1 bijvoorbeeld. En vleermuis 2. Voilà, dat kan ik hernoemen. En eigenlijk wat we nu hebben gemaakt is, we hebben die twee uiterlijke benoemd. En wat je kan doen met het script is, je kan die uiterlijke aanroepen. Dus ik heb nu twee variaties van die vleermuis. Ja. Het is hetzelfde object, maar ik ga nu zeggen, bijvoorbeeld, als ik het pijltje naar rechts, dan ga ik die stappen nemen, maar dan ga ik ook het volgende uiterlijk pakken. Het volgende uiterlijk wil zeggen, in een serie van twee gaat hij alterneren. Er zijn ook een aantal sprites met misschien 5 of 6 verschillende uiterlijken. Die gaat hij dan ook helemaal aflopen. Dus als we gaan kijken wat dat gaat doen, gaat hij telkens dat ik op de toets duw, gaat hij stappen nemen, maar gaat die vleermuis ook effectief lijken te vliegen. Wat ook een mogelijkheid is dat er gewoon... ik zal het hier even uithalen. Zo, op die manier... En eigenlijk ben ik nu een variatie aan het maken op een variatie, want daar komt het op neer. Als ik op het pijltje klik, ja, dan ga ik gewoon continu blijven herhalen het vervolgende uiterlijk van die vleermuis. Voilà. En ik ga dan daar ga ik misschien een seconde pauze nemen. Ja, als ik de teller weer vind. Voilà. Zo. Dus wat ik nu gemaakt heb, is eigenlijk gewoon een blokje dat zegt, als ik op het groene vlagje klik, dan ga ik naar het volgende uiterlijk van de vleermuis. Ik wacht een seconde en dan ga ik opnieuw naar het volgende uiterlijk. En dat ziet er dan zo ongeveer uit. Voilà. Die lopen nu wel wat synchroon, dus lijkt nu wel wat stom. Mocht het zijn dat iemand ongeduldig is, kan het altijd op 0.5 gezet worden en krijg je dit effect. Op die manier. Ja. Ondertussen kan ik nog altijd met mijn pijltje links en rechts bewegen. Dus je ziet eigenlijk met een paar basisblokken, ik heb nu de pijltjes naar boven en beneden nog niet gemaakt, is het eigenlijk al vrij makkelijk om een soort interactief spelletje te maken. Wat je dan hier ook ziet, is de als-dan knop. Ik ga dat even afzetten. Je kan hier ook testen op bepaalde zaken. Je kan hier ook zeggen, als er dit gebeurt, dan moet er dat gebeuren. Dat heeft met deze blokken te maken. Dat is het waarnemen. En je ziet hier zijn bepaalde blokken die zeggen, als ik raak bijvoorbeeld de muisaanwijzer, de rand, maar ook een andere sprite. Dus ik kan hier nu zeggen, van het moment dat ik de kat raak, ja, dan moet ik ergens iets gaan gebeuren. Nu,
Dit blok in op zich werkt niet zo zelfstandig, dus we moeten daar iets rondzetten. En wat gaan we daar rondzetten is in dit geval als, zo op die manier, als ik de kat raak, wel, wat gaat er dan gebeuren? Nou, ik ga hier mijn uiterlijke, ga ik hier gewoon zeggen, bijvoorbeeld al, ja, maakt niet uit. We kunnen daar ook nog andere dingen mee doen. Dus wat ik hier nu gemaakt heb, is van tegen de vleermuis gezegd, op het moment dat ik de kat raak, wel, dan moet ik al zeggen. Ja. Nu, ik ga het niet starten, het programma gaat niet werken, wel om de simpele reden dat op zich weet die vleermuis niet wanneer die moet doen en moet er opnieuw teruggegaan worden naar het moment dat ik mijn vlag start. Ja. Het probleem met dit script is dat dit ook niet gaat werken, om de simpele reden dat dat vlagje wordt aangeklikt, die vleermuis gaat controleren of die kat geraakt wordt. Dat is in het startfase helemaal niet het geval. En daardoor gaat hij dat niet zeggen, die au, maar daarna gaat hij dat nooit meer doen. Dus wat hier eigenlijk de oplossing is, en het is wel interessant om de kinderen daar eerst laten het programma op deze manier te starten, zodat ze zien dat het niet werkt, en dan hen helpen de fouten ontdekken, is dat je eigenlijk continu moet zichzelf afvragen, raak ik de kat? Hè? En eigenlijk daarvoor dient die herhaalblok die we daar rond zetten. Dus dan komt er eigenlijk iets als dit uit. Dus die vleermuis die loopt rond, ja, op het moment dat hij die kat raakt, dan gaat hij au zeggen. Voilà. Je gaat ook zien dat hij, zolang hij die kat raakt, gaat hij ook au blijven zeggen, totdat die kat weg is met stappen. Ja, en nu gaat hij nog een aantal keren van die kat geraakt hebben, dat zeggen. En dan daarna gaat hij daarmee stoppen. En dit is ook een manier om bijvoorbeeld een score bij te houden. Dit is een manier om punten te verzamelen. Dit is een manier om andere dingen te doen. Dus hier zijn ook geen grenzen, uiteraard. Hè. Een aantal andere blokken. Geluid is heel makkelijk om geluiden toe te voegen. Gaan we op de Megadojo minder hard stimuleren. Pen is al iets meer gevorderd. Gaan we in de Megadojo en gaan we nu ook nog even laten liggen voor wat het is. Waar komt pen op neer? Is dat je kan tekenen. Dus je kan bijvoorbeeld een bepaald pad tekenen of bepaalde lijnen gaan tekenen. Dat zijn heel leuke en toffe dingen mee te doen, maar is een beetje moeilijk om als introductie scratch te gebruiken. Met data, uiteraard, het blijft een computerprogramma, dus het is mogelijk om met een variabele te werken. Ik heb nu bijvoorbeeld 10 stappen genomen in het voorbeeld van wordt ingedrukt, pijltje naar rechts. Wat we kunnen doen bijvoorbeeld is, je kan in plaats van een vast getal, 10 of min 10, kan je ook een variabele nemen. En die variabele die wordt dan gebruikt om bijvoorbeeld na 10 seconden gaan we die variabele kleiner maken, zodat hij bijvoorbeeld kleinere stappen gaat nemen, of net groter, zodat hij grotere stappen gaat nemen. En zo krijg je ook een heel aantal effecten die je bijvoorbeeld met een aantal levels in een game kan doen. Nu, dit is ook vrij gevorderd en denk ik dat we in een standaard eerste keer in een Code Dojo nog niet mee in aanraking gaan komen, en zeker niet met de Mega Dojo. De gebeurtenisblokjes zijn cruciaal voor de groene vlagjes. Uiteindelijk zijn de triggers, zijn events. Ja. Als ik op de spatiebal druk, als ik een bepaalde toets druk, ook wanneer ik op de sprite klik, ook interessant. Zeker als er een aantal kinderen zijn die een soort interactieve verhaaltjes gaan maken, die klikken dan graag op, nu klik ik op die en dan zegt hij dit, nu klik ik op die en dan loopt hij daar naartoe en dat is altijd interessant. En dan is er ook een manier om signalen te sturen. Ik ga dat niet helemaal in detail uitleggen. Het komt erop neer dat er een aantal dat sprites met elkaar kunnen babbelen. Als de sprite van de kat in mijn voorbeeld ergens iets aan de vleermuis wil veranderen, dan kan die dat niet zomaar doen en moet er eigenlijk een soort signaal gestuurd worden. Bijvoorbeeld, ik ben nu gebotst tegen de rand, dan moet die vleermuis iets zeggen als die kat tegen de rand is. De combinatie van die drie, dat lukt alleen met het doorsturen van die signaal. Dan het besturen zelf, ja, dat zijn eigenlijk de lusjes, de loops. Dat is herhalen, een aantal keren herhalen, blijven herhalen. Herhalen als er iets gebeurt. Herhalen als er iets gebeurt, tenzij er dit niet is, dan doen we het andere stukje. Ook wachten of herhalen tot. En de combinaties daarvan zijn ook mogelijk natuurlijk. Hè. En net zoals het bij echte programmaturen ook hier niet ontbreekt, is dat er meerdere oplossingen zijn of meerdere manieren zijn om bepaalde zaken te doen. Het tofste is dat wanneer kinderen een aantal blokjes herhalen, dus na elkaar gaan laten uitvoeren en eigenlijk ze zelfs tot de vaststelling komen dat het een aantal blokjes blijven terugkomen. Dus dat ze een soort patroon daarin zien. Op het moment dat ze dat zien, hebben ze eigenlijk door dat dat in een soort lus moet ingebouwd worden en komen die bestuurblokjes komen dan wel heel handig van pas. Dat is op het moment dat de kinderen doorhebben van als coach heb je dan ook door dat die kinderen ook zien wat dat er eigenlijk over gaat en wat dat wil zeggen. En dan op dat moment zijn ze ook helemaal vertrokken.
Het waarnemen, ja, dat gaat over, raak ik een bepaalde sprite, of raak ik de rand, of raak ik een muisaanwijzer. Je kan ook met afstanden werken, je kan ook vragen stellen. Je kan ook bepaalde toetsen bijvoorbeeld controleren, daar zijn ook wel wat dingen mee te doen. En er zit zelfs video in het sketchstuk, zeker voor de gevorderde zaken. Even gevorderd is ook, ja, het stukje kleiner dan, groter dan, is misschien wat, nog iets meer basis, daar zijn al een aantal dingen mee te doen. Ook willekeurige getallen. Wat had ik hier kunnen doen? Ik had hier kunnen zeggen, kijk, neem een willekeurig getal tussen 1 en 10 stappen. Dus niet zomaar 10 stappen, maar altijd andere stappen. Als ik dat nu op die vleermuis, dan zie je dat die vleermuis heel onwillekeurig begint te stappen als ik naar rechts stap. Ja, dus af en toe gaat die stappen van 1 nemen, af en toe van 10. Dat maakt het spelletje ook al meer interactief en ook meer onvoorspelbaar. Dat vinden de kinderen wel fijn. Het stukje meer blokken, ja, dat is eigenlijk een soort functie die we gaan oproepen. Dus dat is een stuk script of een blok met een aantal stappen in, met een aantal andere blokken in, die we gaan opnieuw oproepen. Is ook weer iets gevorderd en gaan we ook zeker niet in een eerste dojo en zeker niet op de mega dojo gaan we ook niet aanhalen. Ik ben even aan het kijken. In de sketchcards die we gaan gebruiken, daar zitten een 12-tal scenario's en de meeste zaken, los van het geluid, heb ik denk ik hier ondertussen wel verteld. Een stukje animatie, een stukje bewegen vinden ze interessant. Ook een stukje rondlopen, dat vinden kinderen interessant. En dat is altijd wel de moeite. Ik ben even aan het kijken naar mijn collega's Koen en Piet, om te zien of daar nog eventuele opmerkingen zijn of een aantal aanvullingen die ik zeker zou moeten doen. Anders dan denk ik dat ik stilletjes ga stoppen met deze intro van Scratch. Misschien eindigen met een aantal tips voor de Code Dojo coaches en voor de Mega Dojo coaches. We hebben daar geen echte handleiding voor, maar ja, ik heb er al een aantal verteld. Ziet dat die kinderen bezig zijn. Je gaat zien dat die kinderen snel daarmee vertrokken gaan zijn. Als er kinderen zijn die niet geïnteresseerd zijn, ga gewoon vragen van, ja, wat zoekt je, wat wilt je? Hebben ze geen inspiratie? Ja, verwijs dan naar een aantal voorbeelden die wij tonen. Verwijs naar die scratchcards, want heel dikwijls zijn het ook kinderen die niet echt goed weten wat ze willen maken, maar heel wel graag iets zouden willen maken. Heel dikwijls zijn er ook kinderen die gestimuleerd kunnen worden door andere kinderen. Dus pak ze eventueel mee naar een kind aan dezelfde tafel en ga kijken wat die ze wel gemaakt hebben. Vraag naar hun hobby's. Als er iemand basketbalt of voetbalt, vraagt en je komt dat te weten, ja, vraag dan of het misschien interessant is om een soort voetbalspel te maken. Een voetbalspel kan heel gemakkelijk gemaakt worden door 3 lijnen te tekenen, een grasveld te selecteren als achtergrond en een bal te zoeken. En op het moment dat je op de pijl duwt, dan geschiet die bal naar ergens een bepaalde richting en dan is die binnen de goal of buiten de goal. En zo kunnen er ook wel heel interessante spelletjes gemaakt worden. Dus ga op zoek naar ergens een aanknopingspunt in hun hobby, of op school, of op vriendjes, of op andere computers van andere kinderen, en dat lukt dan meestal wel. Je moet zeker niet bang zijn als beginnende coach om iets verkeerd te zeggen. Wat wij ook zeker gaan zeggen, en ik zeg dat ook in deze intro, is de coaches weten ook niet alles. Er zijn een aantal kinderen die meer weten dan de meeste coaches, vrees ik, zeker wat Scratch betreft, omdat ze daarmee bezig zijn en ze blijven ook die dingen uitsnuffelen en ze blijven ook zoeken tot het werkt. Ik heb veel liever dat er op het einde van een dojo kinderen iets bijgeleerd hebben, kinderen nieuwe dingen hebben ontdekt, kinderen een probleem hebben zitten oplossen, ook al stelt het resultaat uiteindelijk niet veel voor, want ja, de spelletjes die na één dojo naar boven komen, zijn meestal wel basis. Maar het feit dat die kinderen die problemen hebben gehad om dat allemaal aan de klap te krijgen, de problemen hebben moeten oplossen, hebben moeten nadenken, en met een coach hebben moeten discussiëren, interactie, dat vind ik veel belangrijker dan het resultaat. Ja. Daarom doen we die show and tell in een Coder Dojo. De eerste keren zijn die altijd heel mager, omdat de kinderen een beetje koud watervlees hebben om te tonen wat dat ze gemaakt hebben. Maar dat is eigenlijk geen erg. En zodra die kinderen zien dat die andere kinderen ook maar basisspelletjes hebben, maar wel coole dingen maken, dan zijn ze zelf ook vertrokken en krijgen ze ook zelf meer zelfvertrouwen. Dat geldt ook bij de mega dojo. Het is zeker niet de bedoeling op een dojo van 2 uur dat die kinderen geweldige dingen kunnen gaan maken. Als je geluk hebt, zit er aan je tafel iemand die er al ooit naar een Core Dojo geweest is of iemand die ervaring mee heeft. Ja, en dan is het natuurlijk een godsgeschenk, want je kunt die gaan inschakelen als coach, je kunt die gaan inschakelen als inspiratiebron voor de rest van de tafel. Maar dat is natuurlijk dat zal waarschijnlijk een uitzondering zijn, vermits we altijd op een klasniveau hebben ingeschreven. Nog tips voor de coaches is, ja, er lopen een aantal ervaren coaches rond. Dat zijn de coaches die zelf al een Coder Dojo gedaan hebben of al wat ervaring hebben in het coachen of in een speciale
sessie al geholpen hebben. Het is niet erg om die ook aan hulp te vragen. Dus dat is echt geen probleem. Die coaches weten ook niet alles, maar die kunnen misschien een aantal dingen wel op gang zetten. En je gaat ook zien dat de coaching sessie namiddag, dat die ook veel vlotter gaat verlopen voor jullie als coach dan toch, dan de sessie voormiddag, omdat je gaat zien dat na één coderdojo sessie, gaat je doorhebben wat die kinderen, waartoe die in staat zijn, gaat je met die kinderen kunnen meedenken. En er is ook geen probleem om met die kinderen samen uit te zoeken hoe die blokjes nu precies werken. Hè. De bedoeling van deze korte uitleg, van die webinar, van die scratchkaart, is dat je een beetje een notie hebt van die blokjes. Wat doet welk blokje en voor wat kan ik welk blokje gebeuren? Voor wat kan ik welk blokje gebruiken? En voor de rest moet je eigenlijk een beetje uitzoeken. En samen met die kinderen dat uitzoeken, dat is geen probleem. Als je tegen die kinderen gaat zeggen, doe dit of doe dat, ja, dat vinden ze niet leuk. Als je gaat zeggen, ik weet dat ook niet, trek die plan, vinden ze ook niet leuk. Je moet gewoon met die kinderen samen achter die computer gaan zitten en je gaat daar wel zien dat die dat wel tof vinden, dat je samen een oplossing gaat vinden. Nog een tip daarbij is natuurlijk, ziet dat de kinderen, er gaan een aantal kinderen zijn die veel aandacht vragen. Ziet dat die niet uw complete aandacht vragen voor de hele tafel. Want als je toevallig als maar met één of met twee coaches aan de tafel staat en je hebt twee kinderen die heel veel aandacht vragen, ja, let daarmee op. Blokkeer dat ook een beetje. Kijk naar het spelletje bijvoorbeeld nu, waarin de kat nog maar gewoon heel willekeurig rondloopt, hè, met een vaste snelheid, met een vaste hoek. Stel dat je op dat punt komt, of maakt niet uit, je komt op een bepaald punt, zeg dan tegen dat kind, dat inderdaad wel wat aandacht vraagt, zeg dan, wel, nu wil ik dat jij zelf nadenkt over een variatie, namelijk, en verzin maar iets. En geef die zelf een idee. Zeg bijvoorbeeld, we gaan die kat nu willekeurige stappen laten nemen, of we gaan die kat af en toe sneller laten lopen. En dan geeft hij een probleem, zodat kun je dat kind eigenlijk een beetje achterlaten met dat probleem, en zo heb je ook de kans om naar een volgend kind te gaan. En zo voorkom je eigenlijk dat die kinderen, dat er één bepaald kind al uw aandacht gaat op peuzelen, want daar kruipt wel wat energie in, daar kan ik al van meespreken. Voor de rest weet ik niet of er nog andere tips zijn. Ik ben even weer opnieuw naar Piet en Koen aan het kijken. Of aan het vragen of zij eventueel nog bijkomende tips hebben. Wel, ik zou er nog eentje. Doe maar even stil aan dan. Ik zou er nog eentje aan toevoegen. Hetgeen wat wij ook merken bij Coder Dojo's zelf, is dat we soms de papa's of de mama's ook een beetje moeten intomen, omdat die vaak de neiging hebben om tegen de kindjes te zeggen van denk even goed na, is dat wel juist wat je daar probeert en zo verder. Ik ga niet zeggen dat ik onmiddellijk dat gedrag verwacht van de leerkrachten, maar dat zou kunnen voorkomen. Op dat moment denk ik dat wij als coach moeten eerder sturen van probeer een keer. En als het fout loopt, probeer te zien waaraan dat het ligt. Dan wel, denk eerst na en dan de schrik opzadelen van doe alleen dingen die goed zijn, bij wijze van spreken. Ja, absoluut. Ik ga daar volledig mee akkoord. Je gaat zien dat ik heb zelf een coder dojo aan volwassenen gegeven vorige week. En wat ik daar zag, is dat die veel te ingewikkelde dingen wilden maken. Die hadden dadelijk een scenario in hun hoofd van de kat moet dit en dit en dit doen en ook dit en dan moet dit de voorwaarde zijn en dan gebeurt er dit. Veel te complex. Waarin je ziet dat die kinderen eigenlijk gewoon met zo'n twee blokjes al geweldige dingen kunnen maken en vooral hun fantasie ook laten werken. En dat zou inderdaad wel kunnen voorkomen op Coder Dojo's en misschien op de Mega Dojo ook, van de volwassenen gaan het eigenlijk moeilijker maken dan het is. Laat die kinderen gewoon dat simpel doen. En zoals Piet zegt, hè, laat die kinderen ook het probleem proberen op te lossen. Je kunt niks kapot doen, dat is heel belangrijk. Het is super veilig wat je doet. Je kunt hier niks kapot doen, je kunt hier de domste dingen doen. Die computer gaat nooit kapot, dus doe maar iets. Werkt het niet? Wel, zoek dan waarom het niet werkt. Dat is veel interessanter en veel leerrijker dan dat ik jou de oplossing ga geven. Want heel veel kinderen gaan natuurlijk ook wel dadelijk de oplossing vragen. En ja, dat vind ik zelf, daar sta ik ook niet altijd even goed achter. Soms moet je de kinderen een beetje op gang zetten, in een richting duwen. Soms moet je de oplossing misschien geven, omdat het gewoon ja, de eerste keer is dat ze zo'n blokje gebruiken. Maar heel dikwijls moeten we ze nog de kans geven om zelf na te denken. En dat maakt het ook al wat toffer, ja. Een heel praktische tip. Je hebt er straks gezegd dat die kat, als je die oneindig laat lopen, van het scherm kan verdwijnen. Dus je moet er nog heel even tonen hoe je zo'n kat of zo'n sprite terug kan krijgen. Door bijvoorbeeld gewoon op de instructie ga naar XI te klikken. Ja. Want dat zijn dingen die toch voorkomen. Ja. Hè?
Dat komt inderdaad af en toe wel terug. Ja. Misschien nog één toevoeging daaraan is, als je een willekeurig blokje uit de scriptomgeving sleept en je klikt daarop, wel, dan gaat dat ook uitgevoerd worden, dat blokje. In dit geval heb ik nu wel een fout gemaakt, omdat ik nu op de... staat hij op die vleermuis? Die staat op de vleermuis, ja. Dus ik ga nu, tegen de vleermuis zeggen, ga naar 2440. Ja. En die vleermuis staat nu ergens anders. Op het moment dat ik op dat blokje klik, voert hij dat blokje uit. Voilà. Dus dat geldt ook voor dit blokje ook. Hè. Als ik hierop klik, gaat hij dat blokje ook uitvoeren. Dus zo kun je ook heel makkelijk een blokje testen. Ja. Ik ga even dit blokje testen, zien wat dat doet. En dan pas ga ik die aan mijn programma hangen. Hè. In dit geval zijn het nu een aaneenschakeling van een aantal blokken. Wel, ik kan hier bijvoorbeeld dit blokje eruit halen. Kijken wat dat doet. Oké, dit is exact wat dat ik wilde. En dan ga ik het pas in het programma slepen. Om eigenlijk ook te voorkomen dat er weer te veel parameters tegelijkertijd gaan veranderen. Dat helpt die kinderen ook wel om dat wat visibel te krijgen. Dus inderdaad, die blok gaat naar XI. Wat is ook een mogelijkheid, is om het blokje hier gewoon, als die kat volledig weggelopen is, of die vleermuis is weggelopen, om die gewoon één keer aan te roepen. Of ook, op het moment dat het vlagje wordt aangeklikt, kan je die ook op de groene vlag, kan je net daaronder hangen. En dan zie je ook dat telkens keer als ik het programma ga starten, dat die dat blokje gaat uitvoeren. Dus op deze manier, als een soort initialisatie ervan.